verstomd. We springen met Vos Lucifer naar het Gengoizin. Wordt al wat komt best recht gemak, of gij te kettelin. Wordt al wat komt best recht gemak, of gij te kettel in. Vos Lucifer, een echte steiler jong. Het schoonste meisje is de plaats, voor hem ziet niks verstomd. We springen met Vos Lucifer naar het Gengoizin. Weer al wat onmisrecht gemaakt, op tijd te kettelen. Weer al wat onmisrecht gemaakt, op tijd te kettelen. En op een ketteling, la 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 la. En op een ketteling, la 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 la. En op een ketteling, la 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 la. En op een ketteling, la Stel, zo was het geboren, stel dat is zo leef, toch onder de watertoren, de kleine helft geeft. Wat is er met je mooie jas, dat hier een klein vliegenbed. Hij is nou iets gebeurd, de helft in echte verre joh. En nu met al verteld heeft niet dat hij zijn wieltjes dood. Ik ben nu pas aan de dansen gaan. Dat was dus niet bij ons, die kinderen aan de kant stond. Want de zeer twee bovenal. Op de jongens en de neefjes samen samen zullen gaan. Dan maakt wat af de vetjes op een rustje stond. Dan is er nu van schouw. En was geen echte carnaval. Frans is de Lucifer. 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 Frans is de Lucifer.
Piet ten derde erbij, met onze burgemeester, met een deputatie van de Boerenraad, presenteren wij Hey van Almen van Sloetieberg 1987 aan Groene! Van de Zuzet van een bomvolle verhaal kunnen wij zich gaan presenteren aan de Stijl-Duvels en Duvelinnetjes. Maar voordat het geweten is, veel best toe en een echte was Luciewerpers, moeten wij zich natuurlijk maar geleiden hangen rondhangen. De versierselen, die huren bij onze Vos Lucifer, die wil ik zich hier allereerst om de nek hangen, zoals dat huurt bij de goeie Vos Lucifer.